Kijk, daar heb je die fantastische brakwaterplant, die moerasmelkdistel die daar. Een gigantische plant met dwergbloemen die daar helemaal omhoog. Oh, dat is de Dit is een moerasmelkdistel. Dat is een echte brakke soort. Ze missen we alleen nog het wit van het lepelblad en het roze van Heemst, hè? Onze stokroos van het brakke water. In Polder Westzaan wordt al een aantal jaar geëxperimenteerd met het zouter maken van het land. Zo wil men het brak laag veenmoeras behouden. Dat komt hier nog voor, als een van de laatste plekken in Nederland. We gaan naar een van de eerste vakken toe. We hebben hier 2 plekken. Daar doen we onderzoek naar brakwater en de invloed ervan op rietkragen, op bodems. Hier ligt er een. Hier ligt een dam. Het ene vak wordt eigenlijk, als we het heel plat zeggen, opgezout. Dus daar doen we zout in. Dat gaat met zakken. Ja, Er gaat 80 kilo zout gaat er in een klein slootje. En dan krijgt hij een beetje de zouthoeveelheid die hier vroeger in het water zat. Hier hebben we eenzelfde vak en dat doen we niets. Dat is ons controlevak. Ja. Want we willen eigenlijk ook weten, stel je hebt alleen maar regen, wat gebeurt er dan? Ja. En we hebben 3 van deze plekken liggen. Dit is onze brakke sloot. Dus hier gaat grofweg 1 keer per maand gaat die 80 kilo aan keukenzout in. Dat jullie dat gewoon doen met een paar zakken zout erin gooien. Ja, nou ja. Ik dacht, jullie zetten een sluisje open en een dingetje en dan komt er zout water. En, nou, Ja, dat is wel de ultieme droom. Dat we de sluizen openzetten en al dat brakke water hier naartoe brengen. Ja. Maar ja, als we dat gaan doen, gaat het hele gebied brak worden. Nou, dat ligt wat gevoelig op dit moment, omdat we niet precies weten wat er gebeurt in die graslanden die boeren nu beheren. Dus we testen gewoon uit van, nou, hoe gebeurt dat hier? En dan moet ik even oppassen. De meter altijd spannend. Ik ga hem er even inzetten. Het zou eigenlijk op 900 moeten worden staan. Dan weten we dat er het zout, maximum hoeveelheid zout in zit wat we willen hebben. Hij is nu op 630, dat is behoorlijk hoog. Ik zet hem ook even op de pH. Nou, dat valt heel erg mee. Het is zelfs laag. En dat betekent dat er gewoon veel regen in is gekomen. Die zuurgraad wordt nu vooral door regen beïnvloed. Dus je hebt er zout in gegooid. Ja, dat zit er nog heeft in. zich vermengd met regenwater. Dus Precies. het is minder zout dan toen je het erin gooide. Ja, ja. Maar de brakheid, daar ben je wel tevreden mee? Ja hoor. Kijk, het kenmerk van brakke gemeenschappen is dat het wisselt. Ja. Dat het hoog is en dan weer laag. En brakke omstandigheden heb je weliswaar nog op verschillende plekken in Nederland. Ja, hoor. We hadden Zeeland, Ja. alleen niet in veen. Vrijwel niet. Hier hebben we drijvend veen. Dus dit drijft dus op het water, hè? Want het is drijvende plak riet, Ja, dus je drijft. kan er soms zo even een Het drijft. been verliezen. We moeten het voorzichtig doen. Kijk, hier komen we bij het eerste onderzoeksplot. Nou, dit is heel typisch al het begin van hoe brakke rietlanden ontstaan. Deze plant met de prachtige naam watereppen. Daar heb je een grote van. Die heet grote watereppen en een kleine. Watereppen? Ja, en dat is heel typisch voor die brakke rietlanden. Die starten met heel veel van deze mooie geveerde bijna blaadjes van die watereppen. Typisch voor dit stuk. Ja, Dus die watereppen die vind je niet of wel, veel maar minder? Aan de andere kant, daar vinden we meer varens, moerasvarens. En die zijn hier weer veel minder. Die houden niet van brak. Ergens is het ook een fantastisch gevoel, hè, dat je in zo'n rietland loopt waar je zomaar in kan verdwijnen. Ja. Dus het is ook erg spannend en avontuurlijk, dit onderzoek. Dus ik vind dat wel leuk. Kijk Menno, deze laat ik je toch even zien. Ja. Want daarom gaan we ook hier. Ik haal bijna mijn onderzoek. Deze hele sprietige planten. En hier zijn de bloemen. Dat is een bies, maar geen matte bies. Dat lijkt erop, dit is ruwe bies en dat is een echte zeeplant. Als je naar de OC gaat, kijk hier heb je dit zijn de bloemetjes. Eigenlijk zijn al bijna de vruchten. Deze is in staat, net als riet, drijvende matten te maken. Ja. Het is ontzettend uniek in Europa als je in het veen die matten krijgt en daar gaan mossen in groeien, veenmossen zelfs. Ja, dat hebben we bijna niet. Stel nou op een gegeven moment heb je helemaal uitgedokterd hoe je het brak krijgt en hoe Ja. het moet en hoe Ja. je het wilt. Ja. En er wordt de keuze gemaakt, ja hoor, we gaan die hele polder, mooi, brak, unieke natuur. Waar moet dan dat zout vandaan komen? Want je gaat hier niet met zakken aan de
aan de slag iedere maand? Nee, dat weten we, want dat kunnen we niet betalen. Nee, dat gaat dan om dat is ook miljoenen onzin, kilo's. Dat onzin, slaat ook toch? nergens Nee, over. nee. Dat stel je toch voor. Je zeg. wilt een natuurlijke situatie. Dan ben je wel een zak als je dat Ja. moet Hé, doen. kijk eens, jus, hou me eens omhoog. Goeiedag. Wat is dat? Ja. Jongen. Gaat hij ook terug? Ja, hij gaat even terug. Kijk, die mannen, daar. Een soort van troebelwater. Geen Nederlandse vis, hè? Dat is een exoot. Ja, Komt uit het Donaugebied. ja het was wel een Mooi knoeper. beest, hè? Wat een knot. Ja. Maar goed, stel je wilt het echt zo inrichten. Het moet Ja. brak worden, die hele polder brak. Waar komt dat water dan vandaan? Dat zoute water? Indirect uit de Noordzee Ja. en direct uit het Noordzeekanaal. Dan gaat hij hier naar binnen, gaat hij naar het noorden en dan gaat hij er hier via een uitlaat, dat is hier ergens, gaat hij er weer uit. Ja. Dus als je Maar de hele polder wil. Al die boeren die hier zitten, die krijgen allemaal een sloot brak water Ja, langs. hier zitten eigenlijk, in dit deel, je ziet het eigenlijk al, er zitten vooral boeren, die zitten vooral op melk. Ja, die hebben er problemen van, omdat hun gras gaat veranderen in een andere grassoort die iets minder melk produceert. Of veel minder zelfs. Ja. Dus die merken dat onmiddellijk in een portemonnee. En vroeger kon het allemaal uit, zaten allemaal in die brakke gebieden boeren. En nu werken ze zich het snotje Ja, voor minder geld. ja. Dit is mijn zaaddoos. In die doos heb ik dit jaar zaden mee van lepelblad. Die hebben we in het voorjaar geoogst. Niet hier, op een andere plek. En die zet ik uit bij die paaltjes die je daar ziet. Dit is het rode plot. En het enige wat ik doe is dat ik dit ding hier naartoe breng. En dan trek ik hem open naar beneden en dan vallen ze eruit. Kijk. Oh, oké, dus echt, je laat ze bij elkaar allemaal vallen. Ja, zo gaat het eigenlijk in de plant ook. Ja, daar gaat hij. Precies. Nou, dit waren ze, Ron.